we gaan ons eerste avontuur aan u vertellen. Ik ben het Limburgs Weermeidje en die bent? Ik ben Druppel. En we gaan op pad en we hebben toch het beleef. Het verhaalke het Sinterklaas, hij komt. De vakantie is voorbij. De camper staat op de oprit. Maar vanmorgen, haar Druppel, Ja? er wordt toch het raars gebeurd. Ja, ik wist niet wat ik zag. We wouden boodschappen gaan doen. En toen? Vertel eens Druppel wat we zagen. Ik schrok me een hoedje. De deur van onze caravan die stond gewoon open. Ik dacht dat het een inbreker was. Wie kent dat dan nou? Ja, ik dacht dat ik hem had afgesloten. Oh, dus die deur die stond open. Heel voorzichtig gingen we naar binnen. Ik ging achter dich, hè, want ik vond het hartstikke spannend. Ja, ik dacht, er kan me toch niks gebeuren. Maar ik vond het ook wel een beetje spannend. Maar gelukkig waren we met z'n tweeën en dan zijn we naar binnen gegaan. En we zagen gelukkig dat er niks kapot was. Maar wat lag er nu? Ene pyjama. En dat was niet van mij. Ook niet van mij, want ik heb immer kleedjes aan. Van wie was dat dan? En waar vond je nog het? Ja, Op dat klaptafeltje, daar lag een briefje. Wat stond er ook alweer op dat briefje? ik heb het nog en ik zal het even aan je voorlezen. Dankjewel dat ik hier vannacht kon slapen. Groetjes, de roetveegpiet Pedro. En er waren ook pepernoten die al bij dat briefje klaargelegd. Oh, lagen pepernootjes heb ik van gegeten, die waren hartstikke lekker. Ja, en wat zou dat nu allemaal betekenen? Ja, ik weet het ook niet, maar ik wil het wel eens gaan uitzoeken. Ik weet niet of ik met dich met ga. Ik vind het toch wel spannend. Stel je voor dat het echt een inbreker is. Ja, misschien dat het briefje helemaal niet van echte Pedro was. Maar moeten we de politie bellen? Of niet? Oh, ik weet het ook niet. Maar ja, er was niks kapot. Dus ja, we hebben de deur toch maar weer toegedaan. En ik heb nou een goed gesprek met Druppel, want hij heeft me echt gerustgesteld. Mijn moed bijeen verzameld. Ik vond het wel spannend, maar we gingen dus boeten achter de camper op de loer liggen. We hadden ons zo'n grote verrekijker gekocht, zo'n grote met zo'n lange lens. En dan kosten we hem in de gaten houden. Maar het was ook volle maan. Dus we hebben ook met de verrekijker naar de maan gekeken, maar dat was ook chic. En het is, oh, ik rilde toch wel over mijn ganse lief. Ik word toch wel een beetje bang. Verwaarde gestommel. Ik werd ook gecoacht. Wie zou dat zien? Kwam immer korterbij. En opeens stond voor oog in oog. Zou dat Pedro zijn? Hij had een zwarte piekentepeksken aan. Hij had van die streepjes in het gezicht. Hij had een jute zak bezig. En ik zeg, wij zit hier? Maar Pedro, gelukkig, er viel echt het van mij af. Die zag meteen, hoi Druppel en Limburgs Weermeidje. Sorry dat ik je caravan heb gebroken, maar ik zit echt zwaar in de problemen. In de problemen? In de problemen? Wat is er aan de hand? En toen begon Pedro te vertellen. We maakten een vuurtje bij de caravan, want het was fris. Pedro houdt het niet koud, want hij wordt het gewend om immer boete te zijn. En Pedro die vertelde Dat er in de pakjeskamer, waar de cadeautjes werden gemaakt, dat er een probleem was, omdat er heel veel pietjes ziek waren geworden door de griep. En ja, die lagen in bed, die lagen te bibberen. En ja, er was heel veel werk. En
ze kregen het werk niet af. Oh, mijn hersens begonnen al te kraken. Zouden al die pakjes dan wel op tijd ingepakt zijn? Pedro zou het echt met de handen horen. Oh, gelukkig, Sinterklaas, die hou niks door. Die ging gewoon tussendoor naar de kinderen en de scholen bezoeken. Maar weer bedacht ons geen minuut dat druppel. Nee, Veroze gaat, wat zou het weer doen? Omdat er zoveel pietjes ziek zijn, weer gewoon helpen. Weer gewoon helpen met al die cadeautjes inpakken en klaarmaken, omdat Sinterklaas die dadelijk aan de kindjes kunt geven. Ja, en wie we daar binnenkomen, ik keek mijn ogen uit. Wat stom nou wel niet allemaal? Ik ben overal op gaan zitten. Ik heb een chocoladepertje uitgeprobeerd. En dat ging echt chic. Maar er lagen zoveel cadeautjes. Wow, ik vond het fantastisch. Dat was echt ongelooflijk. Maar toen dacht ik ook, komt dat allemaal nog op tijd af? Want, ja... We waren al dagen bezig. Ja. Al weken. We hebben echt moeten aanpoten. En niet een uurtje, maar misschien wel 6, 8 uurtjes per dag. Ja, gelukkig waren er pepernoten genoeg en hij had geen honger. Nee, ik hou zelfs een beetje boekpien. Zoveel pepernoten heb ik gegeten. Ja, want ze zijn ook lekker, hè. De hubs tegenwoordig niet alleen die gewone, maar ook die met allerlei smaakjes. Oh. Wat heb ik genoten dan? Maar ik heb ook heel gewerkt, hè. Ja. Die ook weer een beetje. Ja, zeker. En Pedro ondertussen, die werkte ook gans heel. Die zorgde dat alle schoentjes een cadeautje houden of lekker een snoepje. Ja, want wie weer waren aan het inpakken, is ze overal de briefjes uit de schoenen gaan halen. En heeft er al het eten voor het paard metgenomen. De worteltjes en de log het stro. Dus ja, dat was wel goed. En Pedro, dat was ook wel wat ziek. Maar met de vitamintjes van de mandarijntjes en zo het allemaal, heeft hij zich ook wel een beetje op de been gehouden. Ja, en ik heb gezorgd dat er een lekker dik bekje hou. Die gauw nog een fijn vestje voor hem. Ja, dat heb ik nog eens ooit gebreid en dat heb ik hem gegeven. Zodat toch nog alle kindjes gaat in de schoon kosten. Oh, maar we hebben nog een probleem. Ja, dat was niet te geloven, hè. Probleem op probleem. Want dit is mijn laatste rolke. Ja. Heb zich nog inpakpapier? Nee, ik hou ook niks meer. En al die pietjes houden ook niks meer. En nu? Help eens even. Kan we misschien eens bellen? Oh, daar komt Hoofdpiet. Gelukkig houdt hij een oplossing. Die houdt echt een goed idee. Dus hij belde met Schiphol, de luchthaven in Amsterdam. En vroeg daar aan het personeel of die als ze naar Spanje vlogen in het huis van Sinterklaas, dat kasteel, nog rollen inpakpapier kosten pakken en metnemen. En gelukkig wou dat vliegtuigpersoneel dat wel voor Sinterklaas doen. Oh wauw, we waren zo blij. Ja, en toen hoefden we alleen maar nog even de puntjes op de i te zetten. De puntjes op de i? Dat is raar, hè? Dat zeggen de grote lui zo. Dat betekent dat ze nog de laatste dingen moest doen om het af te maken. Oh, ik word die letter al aan het zoeken. De i. Want we hebben hier de s en we hebben ook wel andere lettertjes, maar de i... Ja, maar dus de puntjes op de i is dat ze nog het laatste zetje geeft en dan is die klusje klaar. Oké, maar dan moeten we dat laatste zetje nog even doen. Nog een paar pakjes inpakken en dan hebben we alle cadeautjes net op tijd klaar. Ja, en de laatste dingen, de strikjes en zo, dat kennen de pietjes zelf. Want veel moeten gauw weer terug om een nieuwe podcast te maken, toch? Ja, en ja, we beleven zoveel dat we misschien ook wel dadelijk weer een nieuw verhaaltje voor u hebben. Jazeker. Maar eerst gaan we Sinterklaas vieren. Ja, en ik hoop dat je alles krijgt wat je terug wenscht.
En ik hoorde ook dat de meeste Pietjes alweer beter zijn. Gelukkig. Oh, net op tijd allemaal. Is het toch nog goed gekomen? Ja, fijn hè. Een hele fijne Sinterklaas allemaal. Ja, veel wens je ook een hele fijne Sinterklaas. En ik heb nog een paar pepernootjes en die ga ik nog lekker opsnoepen. Hoi hoi. Hoi hoi.